Opnieuw een LVK-ruil, zo vlak voor de finale komende vrijdag. Eerder deze week ging het over een geval van wel of geen plagiaat. Nu is er discussie over hoe ver je mag gaan om stemmen van het publiek te krijgen. Aanleiding is een actie van één van de finalisten, Springlevend uit Gulpen. Het LVK-bestuur spreekt er schande van. Verslaggever Frank Monen die legt uit wat die actie precies inhoudt. Nou, het werkt als volgt. Als je erin slaagt komende vrijdag tijdens de LVK-finale om 100 stemmen bij elkaar te krijgen op het finale liedje van Springlevend, dan komen ze gratis bij jou optreden. Daar moet je wel screenshots van maken. En als je minder stemmen bij elkaar krijgt, dan krijg je korting op dat optreden. Nou, ik denk niet dat het extra stemmen oplevert, want ze zouden sowieso stemmen. Misschien dat er een paar gezinsleden denken, ook ik stem mee, want ik vind het leuk bedacht. Maar ik denk, als we er 50 stemmen extra mee hadden gekregen, dan was het veel geweest, denk ik. Ja, het wordt nu gedaan alsof jullie stemmen aan het ronselen zijn, aan het kopen zijn. Het oneerlijk, een beetje dat verhaal gaat. Dat is nooit de intentie geweest bij ons. Wij hebben echt gemeend om die 3 verenigingen waar we kinderhuis zijn te proberen iets terug te doen voor wat zij voor ons doen. En we hebben ook besloten door de hele commotie om dat ook bij die 3 verenigingen in te trekken. Dat hebben we inmiddels ook gedaan, dus dat gaat niet door. Omdat het nooit onze intentie is geweest om niet ver te spelen. Dat is helemaal niet de bedoeling. Het LVK-bestuur, maar ook andere finalisten vinden de actie van Springlevend verwerpelijk. In een brief aan alle finalisten doet het bestuur een oproep om te stoppen met dit soort acties. Nou, het leggen van een verbinding tussen het vrogen naar een stem en het bieden van een financieel voordeel, dat is wat ons betreft niet gewenst. En dat moet toch niet willen. Ik bedoel, de Limburgse stem die moet gelijkwaardig van iedereen gegeven kunnen worden en er moet geen financiën aan te pas komen wat ons betreft. Nou, dat hebben we betrokken artiesten ook laten weten dat het wat ons betreft niet gewenst is. Wat wij begrepen hebben is dat ook die actie heeft teruggetrokken. Vorig jaar was er tijdens de finale ook al een hoop gedoe toen de favoriet van het publiek van de jury nauwelijks punten kreeg. Dit zijn dan de punten van de vakjury. Eindpunt geeft naar Venray, ik gooi niet gewoon. Eindpunt voor Van Lieshout en 8. Dat is de reden waarom de stem van het volk nu zwaarder weegt. Iedereen van de eindscore kunt van het andere deel van de LVK-jury. Die lui kijken de finale en geven op 0 punten. Iedereen kunt van de speciaal samengestelde vastelovensjury. En iedereen kunt van het publiek dat nu op 0 kan sms'en. We hebben die spelregels natuurlijk van tevoren aangekondigd. Daar staat heel niks over in. Nou komt dat naar boven en dan is wat ons betreft het signaal niet gewenst, niet doen. We roepen daar op niet te doen. Nou, dat heeft gehuur aangegeven. En dan is wat ons betreft het zaak om het volgend jaar wel in het reglement op te nemen en te zorgen dat die discussie dan niet meer erover gevoerd hoeft te worden. Stel nou je wint komende vrijdag, zou het wel een beetje een smetje zijn op de overwinning, of niet? Nou, wij gaan niet winnen. Wij winnen het LVK niet, denk ik, dit jaar. Dus ik ben daar niet zo bang voor.